verblijd dat wij hier allen vandaag bij elkaar mogen zijn. Om een award uit te reiken voor de dansgroep die dit jaar daarvoor in aanmerking komt. Ik mag wel zeggen, het niveau was zeer hoog. Tot mijn genoegen mag ik nu het woord geven aan mijn zoon Willem-Alexander en mijn charmante aanstaande schoondochter Maxima. Ik ben zeer verblijd dat ik mag zijn samen met jullie en mijn geliefde Alexander. En zo'n belangrijke taak mag verrichten. Oh, en dat kun jij zo goed, mijn lieve Maxima. Oh,